vandaag laat zien hoe je deze leuke Hawaii enkelband kunt maken. Om dit te kunnen maken gebruik je een haaknaald, 4 jelly roze elastiekjes, 5 jelly rode elastiekjes, 1 C-clip en 9 witte elastiekjes. Alle Rainbow producten die ik gebruik kun je bestellen bij www.loomshop.nl. Pak je spullen bij, want dan kunnen we beginnen. Om te beginnen, pak je haaknaald erbij en dan pak je 1 wit elastiekje en die draai je 1 keer om je haak heen. Nu pak je 1 rood elastiekje, een jelly rood, en die draai je 3 keer om je haak heen, zodat je 4 ringen ziet. 1, 2, 3. Nu pak je 1 wit elastiekje, die doe je in je haak en haal je deze 4 ringen daar overheen. En op dat ene witte elastiekje, dan haal je deze 2 ook overheen en daar ook op. En dan doe je die er terug op. Strak je die 2 lusjes en haal je ene door de andere heen. En dan strak je. Haal je die van je haaknaald af. En dan pak je een jelly roze elastiekje. Draai die 3 keer om je haak heen, zodat je 4 ringen ziet. Pak je 1 wit elastiekje, die doe je in je haak en haal je deze 4 ringen eroverheen en op dat ene wit elastiekje. Laat je die los, pak je het lusje van de andere, doe je die er terug op en haal je het eerste elastiekje door de andere 2 en dan strek je hem. En dan omdraai je hem even, hier zo. Zo. En dan pak je weer 1 rood elastiekje en die draai je 3 keer om je haak heen, zodat je 4 ringen ziet. Pak je 1 wit elastiekje, die doe je in je haak. Dan haal je haak door die 4 ringen heen. Laat je het lusje los. Doe je die erin. Doe die er ook op. En haal het eerste lusje door de andere 2 heen. En dan strek je. En dan haal je de ene door de andere heen. Zo. En dan pak je weer een roze elastiekje en doe je hetzelfde. En dan ga je zo verder totdat al je elastiekjes op zijn. De verkeerde. Dit is de laatste roze. Draai hem even. Zo. Dan pak je je laatste elastiekje. Die draai je 3 keer om je haak heen. Pak je je laatste witte elastiekje. Doe je in je haak en haal je deze 4 ringen eroverheen op dat ene witte elastiekje. Doe die los. Die erop. Die er ook op. En doe die er doorheen. Strek je hem.
Ontdraai hem even als het moet. Pak je je C-clip, klip je die in het laatste lusje. En in de twee ringen hier, die hier loshangen. En die doe je in het andere einde van je C-clip. Zo, zodat je enkelbandje klaar is. Bedankt voor het kijken en ik hoop dat je deze leuke enkelband ook gaat maken. Doei, tot de volgende keer!